Het schoolseizoen is ook weer begonnen. Werken en leren tegelijk. Hoe gaat het? Gaat goed, gaat goed. Ik heb een leerwerktraject, dus hard werken en dan ga ik echt mijn diploma halen. Nou ja, ik ga ervan uit dat ik hem gewoon einde van dit leerjaar ga halen. Het is examenjaar natuurlijk, dus dit is wat korter als normaal. Maar nee, ik ben wel van plan om hem gewoon het einde van dit jaar te halen. Het moeilijkste vak, nou ik heb Engels als extra vak gekozen, om het meer te stimuleren. Hè. Maar ja, wat is moeilijk. Gewoon als je hard leert, dan beuk ik het er lekker doorheen. Een kusje van jou, hij gaat nog als een speer, hè? Ja, het is net, we hebben gekomen 13e plek in de top 100. Daar ben ik enorm trots op. En ja, net ook. Het is fantastisch als je hier in de arm ziet en Polonaise lopen. Dat is natuurlijk geweldig. Ik zie mensen meer bewegen op de nieuwe single dan op heel stiekem Verliefdheid is het toverbal. Ja, het is... toch, ja, hoe moet je het zeggen? Ja, ze zeggen altijd als ze in de top 20 komt of in de top 10, bij de top 100 is het toch een klein hitje. Maar ja, zo zie je. Als je het publiek ziet, dan denk je dat is toch een hit, hè? Heb je nog verwachtingen dit jaar bij het Glazen Huis? Nou, geen verwachting. Ja, het is altijd leuk als je uit wordt genodigd, absoluut. Maar ja, niks verwachten, toch? Ik bedoel, wat verleden jaar gebeurt, dat gebeurt natuurlijk nooit meer. Ik bedoel, het is natuurlijk een heel spektakel, maar je moet het allemaal afwachten. Verleden jaar was het ook afwachten en nooit gedacht natuurlijk. Nou, laat eerst dit de andere single een beetje januari. Een beetje januari. Dus in januari kunnen de fans misschien weer wat nieuws verwachten? Ja, jawel. Kijk, maar we gaan een hele hoop dingen doen en eerst dit en dan het andere, maar dat komt goed.